Soortelijk gewicht, onderwatergewicht, droge stofgehalte, zetmeelgehalte. Ik ga het proberen uit te leggen. Soortelijk gewicht drukken we uit in kilogrammen per kubieke decimeter. 10 bij 10 bij 10 centimeter, oftewel 1 liter. Bij water is het 1, maar met sommige vormen is het moeilijk te meten. Met dit gewicht is het misschien nog wat te doen, maar het kan ook anders. Nu gaan we naar onderwatergewicht en gaat het om waterverplaatsing. Dit 5 kilogram gewicht verplaatst natuurlijk veel minder als 5 liter water. Maar wat is nu het soortelijk gewicht? Nu wegen we deze 5 kilogram ijzer onder water. Het weegt nu 4295 gram. Het heeft dus 5000 min 4295 is 705 kubieke centimeter water verplaatst. En nu weten we meteen de inhoud van dit gewicht. Nu hebben we de formule, soortelijk gewicht is 5000 gedeeld door 5000 min het onderwatergewicht. In dit geval 5007 gedeeld door 5007 min 4295 is het soortelijk gewicht 7,1. Nu gaan we naar de aardappel. Hier hebben we 5 kilogram aardappelen die een onderwatergewicht hebben van 455 gram. Dan is het soortelijk gewicht 5000 gedeeld door 5000 min 455 is 1,1. De netto-inhoud van deze 5 kilo aardappelen is dus 5000 min 455 is 4545 kubieke centimeter. Droge stofgehalte is het gehalte wat er overblijft als alle vocht er onder laboratoriumomstandigheden uit verdampt is. Maar gelukkig hebben we hier ook een formule voor. Droge stof is onderwatergewicht min 0,0493 plus 1,95. In ons geval 455 maal 0,0493 plus 1,95 is 24,39%. Zetmeelgehalte hebben we ook een formule voor. Onderwatergewicht min 70,3 maal 0,04772. In ons voorbeeld 18,36%.
Gelukkig hebben we een tabel waar alles in staat. Bedankt voor het kijken.